We zijn vandaag op station Leeuwarden en ik ga jullie een aantal spots laten zien die we de afgelopen jaren hebben aangepakt hier. En als allereerste wil ik beginnen met deze mooie perronkappen. Die waren er natuurlijk al, maar die zijn een paar jaar geleden verwijderd omdat in de grond de boel van de perronkappen niet meer goed was. Die kappen zijn meer dan 100 jaar oud en uiteindelijk moesten ze er een keer uit die grond, moest het gerestaureerd worden en weer teruggebracht. De authentieke historische kleuren zijn weer terug, de kunst eraan is weer terug in de hoge perronkap. Nou, het is weer een plaatje om te zien. Ook dit stationsgebouw hebben we aangepakt. We hadden al lang last van vocht in het gebouw, optrekkend vocht wat niet weg wilde. En na een aantal onderzoeken zijn we erachter gekomen dat er vroeger natuurlijk een materiaal, een product gebruikt wat niet goed ventileert. Om die reden moesten we eigenlijk al het stukwerk van het gebouw afhalen. Afgelopen 2 jaar heeft dit gebouw geheel in de steigers gestaan. En is er rondom het gebouw een heel team bezig geweest dus met stukwerk verwijderen, nieuw aanbrengen en nu dus schilderen. Als kers op de taart zijn we ook nog begonnen met het vervangen van de stationshalvloer. En deze hebben we in overleg met architecten en monumenten van de gemeente Groningen vervangen. En daar hebben we een terrazzo-vloer van gemaakt. Hij is bijna klaar. Ze zijn nog hard bezig met de laatste restpunten. Dus ik ben heel blij dat dit straks ook klaar is. Wellicht eind van het jaar al, anders begin volgend jaar.